Welkom bij een nieuwe aflevering van Op de Hoogte. Het kijkje in de keuken bij Van der Valk Hotel Tiel. Sinds de eerste aflevering volgen we de bouw op de voet. De hoteltoren langs de A15 is nu al een vertrouwd gezicht aan de Tielse horizon. Na maanden van bouw en voorbereiding gingen de deuren in december dan eindelijk open. Iedereen keek er naar uit en alles is nu operationeel. Ja, nou, ik moet zeggen, we zijn eindelijk van alle bouwlawaai en rumoer af. We zijn nu volledig open, tot en met de 15e verdieping. 3 weken geleden hebben we de laatste gordijnen en frittage opgehangen. Dus ja, we gaan ervoor. En wat iedere gast natuurlijk gelijk opvalt, is de prachtige brede entree. Een hele wijdse, ruime receptie. We hebben ook fantastisch werk blijkt te werken met groepen die we ontvangen. Zeker met kerst en met oud en nieuw. We hebben veel groepen in het huis gehad. En dat werkt gewoon fantastisch. Maar ook de individuele gast heeft plaats genoeg om zijn koffertje op de balie te leggen als hij aan het uitchecken is of inchecken. Een schot in de roos is de ontmoetingsplek op de begane grond met geweldige koffiesoorten. De Chichuba is een succes. Een tip, zorg dat u ervoor 9:30 bent, want dan is er geen stoel meer te krijgen. En moeten we echt het restaurant gaan gebruiken als overflow van de Chicho. Dus bovengemiddelde kwaliteit trekt echt mensen aan. Naast een bijzondere selectie van overheerlijke koffie is er uiteraard ook thee, verse sappen of frisdrank te bestellen. Plus wat lekkers voor ernaast. De Chicho Bar is een prima ontmoetingsplek die vanwege de ligging, pal aan de A15 bij de afslag Tiel, makkelijk is te vinden. Maar er is meer nieuws, want de perfecte plek voor je feestje is er nu ook. De Bavaria Bar is bij uitstek geschikt voor feesten en partijen. En die hebben we al een paar gehad. We hebben natuurlijk, toen we net klaar waren in december, een aantal feesten gehad met kerst en oud en nieuw. Zeker oud en nieuw was een groot succes. Maar ook een paar nieuwjaarsrecepties met nieuwjaarsfeesten en kick-off partijen voor verschillende bedrijven. En daar kwam de Bavaria Bar echt tot zijn recht. Fantastisch. Tijdens een verblijf in Hotel Tiel heb je naast overheerlijk eten en drinken misschien ook wel behoefte aan wat beweging. De gasten hebben een heel mooi extraatje gekregen, dat is een high-tech fitness. Ik moet zeggen, ik gebruik hem zelf ook en het is echt state of the art. Nou, hier bij Fitness Club Tiel werken we samen met personal trainers en met fysiotherapeuten. Dus op het moment dat je begeleiding nodig hebt dat één op één is of dat je medische klachten hebt, dan kunnen die mensen naast onze gewone fitness coaches, die mensen jullie ook nog begeleiden. Als mensen willen, dan kunnen we een schema voor ze maken. En die kan gekoppeld worden aan een app, zodat mensen zelf op hun mobiele telefoon of op hun tablet ook nog hun schema gewoon thuis kunnen nakijken of hier, zodat ze niet met een papiertje lopen. 'S morgens en 's avonds zijn er live lessen, dus met een instructeur. Als je meer informatie wil, dan kan je kijken op fitnessclubnederland.nl. En dan kun je eventueel een vestiging kiezen en daar staan alle verdere informatie staat er nog op. En Hotel Tiel heeft nu volop vergaderfaciliteiten. Ja, qua conferentieruimte zijn we ook heel goed uitgerust. Van de 4 boardrooms die we vroeger hadden, zijn we nu gegaan naar 15 vergaderzalen. Die variëren in grootte van 20 personen tot 1200. En bovendien, naast de grote zalen is er nu ook de gelegenheid om voor een vast bedrag onbeperkt te kunnen dineren. Daarvoor is er een nieuw restaurantgedeelte geopend. We zijn inmiddels ook gestart met live cooking. Een van der Valk wel beproefd concept, wat nou ook hier goed begint te draaien. Op dit moment doen we het alleen nog maar op een zaterdagavond. Maar zodra we er echt meer vraag naar krijgen en die zaterdag allemaal ver van tevoren volgeboekt zijn, gaan we ook over op de zondag en misschien zelfs de vrijdag. Ik kan dit natuurlijk allemaal wel vertellen, hoe mooi het hier is en hoe gezellig en hoe lekker. Maar het beste is natuurlijk als ik gewoon zelf kom kijken en de sfeer kom proeven, met het personeel kom praten, de interactie met de koks aangaat en gewoon de verscheidenheid van het hotel ervaart. En dan vindt u ongetwijfeld een lievelingsstekkie waar u vaker zult terugkomen dan alleen maar 1 keer per maand. Maar het nieuwe Hotel Tiel gaat nog veel verder. Eind vorig jaar is Van der Valk Vitaal van start gegaan. Van der Valk Vitaal is gezond zijn, gezond worden, gezond blijven. We hebben 2 fysiotherapiepraktijkruimtes al operationeel. De mensendiek en oefentherapie is operationeel. Vanaf maart start Sawadé. Dat is een massagepraktijk waarin Thaise massage, maar ook sportmassages worden gegeven. Podotherapie start, de kapper start eerdaags. En we verwachten zeg maar medio dit jaar. Ik hoop juni, maar het zal misschien wel juli worden, dat we daar het zwembad weer hebben. En dan kunnen ook onze hotelgasten gebruik maken van het zwembad.
In de laagbouw, daar komen 60 kerkkamers in. Dus die kunnen we multifunctioneel gebruiken, zowel voor het hotel, want mensen zullen niet in de gaten hebben dat dat echt een kerkkamer is waar zorg verleend wordt. Maar het is gewoon een hotelkamer waarin kerkfaciliteiten kunnen plaatsvinden. En Hotel Tiel heeft natuurlijk de leukste arrangementen en activiteiten. Je vraagt misschien af wat ik hier aan het doen ben, maar ik ben de posters aan het ophangen voor ons Valentijnsarrangement. Want wij hebben op 13 en 14 februari de oplossing voor elke man of vrouw die op zoek is naar iets leuks voor zijn geliefde. En wil je daar iets meer over weten, moet je even op onze site kijken, www.hoteltiel.nl.